Weg te komen van het stadsgeroos, ik ging eens wandelen langs de moos. Het is woorden die ik je vertel, door een steen bestond die stel. Goed 1814 gezorgd moffelingsmachine. En op de steen daar staat de naam van iemand die het eerste komt. Nul Hoebrechts was een muzikant, hij wordt gevraagd aan alle kanten. Hij ging naar huis toe in de nacht, de dader heeft hem gebracht. En al dus Hoebrechts wel bekend, vermoord ik gewoon mee aanzien in. En al die speelde toch zo fijn, maar zien een omsteed op de steen. Nou komt dus van het speulen terug, hij wordt gestoken in de rug. Zijn instrument was een trompet, hij lag vertrooien in de gun. Hij vond een doet naar eerst de touw en toes, daar wacht ik in een vrouw. Zijn zijn en zijn horloge weg, de mensen schoot nog op ik slecht. De steen die wordt hij toen opgericht, het volk vond het als een plicht. Want nou was van de harmonie en zijn trompet die speelde niet mee. De steen bleef door de jaren heen, de lui die komen gonden weer. De kind dat hij een plumpje lek, hoe water heet hem diks bedekt. De regen, hagel, sneeuw en dies, die maakten hem zo uit en vries. Wie zwarte wolken in de lucht, maar godzijdank is het er nog. De dader vond men noets beneden, geluisterd aan de duivel heet. De steen zit om de Limburg-land, die auto's varen over en om. De wind die over het water blaast, onder kiezel, kool en moos. Die speelt op nul zijn instrument vlak bij het neus. God Gerrit zei, maar een poos langs de mos naar is het ook. En scheer die steen van nul, dat zegt, vergeet de muzikant en niet, vergeet de muzikant en niet.